kist me wel verstaan. Maar het is straks de maand van het dialect. Een mooi moment om te checken of onze stadjes en studenten ook een beetje kunnen knauwen. Dat gaan we doen aan de hand van een echte Groningse quiz. En hier staat de babbelbox. Daarbij gaan we een echte karaoke challenge doen in het Gronings. Oké, nou, er zijn 3 vragen. Ja. De ene is een multiple choice vraag. De tweede is een fotovraag. En de derde is een opdracht dat je een Gronings zinnetje foutloos moet uitspreken. Okay. Yes? Dat moet lukken. Ik geef jullie hier 3 bordjes, A, B en C. Jullie mogen overleggen. Als je het goede antwoord hoort, dan mag je het bordje laten zien waarvan jij denkt dat het goede antwoord is. Okay. Zijn jullie klaar voor? Ja, is goed. Ja. Jullie snappen me helemaal? Ja. Super, hartstikke goed. Oké, vraag 1. Als een Groninger zegt, kop de veur, betekent dat dan A, kopje erbij, B, even doorzetten of C, knappert? B. Ik denk ook B. Ja, ik denk B. Sowieso. Ze gaan voor B. Ja, dat klinkt gewoon het beste. Ja, dat denk ik ook. Dat is typisch een Gronings uitspraak, denk ik. Dames, jullie zijn hartstikke goed bezig, want het is helemaal het goede antwoord. Als je tegen iemand zegt, doe hest die kap ook naar het mid, dan bedoel je A, dat iemand dom is, B, dat iemand lelijk is, of C, dat diegene eens moet opletten. Nou, jullie moeten toch even de knoop doorhakken, dames. Kan maar 1 antwoord zijn. Oké, nou we gaan wel voor C. Ja. Jullie gaan voor C, laat me zien. Yes, de dames gaan voor C. En helaas was dat niet een goede antwoord. Als iemand de pants vol arms en beinen heeft, wat heeft hij dan? Is dat A, nesteldrang? Is dat B, diegene is dan zwanger? Of C, diegene heeft te veel gegeten? Wij denken antwoord C. Wij denken antwoord C. C, waarom denken jullie antwoord C? Omdat het niet A en B is. Ja. Nou, dan moet ik jullie teleurstellen, want het goede antwoord was antwoord B. Ik zei het toch. When a Groning person says, dick down in tune, what does that mean? Does that mean A, he is really fat? B, he is crying all the time? C, to have a barbecue. B. B? No, that's not right. Dick down in tuna means barbecue. Vraag 2, dat is een fotovraag. Hoe noemt een Groninger dit? Is dat A, een Clyde? B, een Butse? Of C, een Boksem? Ik denk C, want A is Vlaams, dat weet ik, voor jurkje. Dus dat het moet C zijn, maar als het nu wel A is, dan... Ik heb geen idee. Ja, ik zeg C. Dames, dat is wederom hartstikke goed. Yes. Wij willen graag weten, hoe noemt een Groninger dit? Is dat A, een zwienengrijmer? B, een piemelbutse? Of C, een kledderput? Ja, het is C. Dat is heel simpel. Het is een kledderput. Hoe weten jullie dit nou wel? Ja, ervaring, denk ik. Vraag 3. De opdracht, de opleesopdracht. Oké, ja, ik ben er denk ik er klaar voor ben. Ja? Ja, ja oké. Okay. 3, 2, 1. Aan de lu, binnen ook lu. Iets langzamer, nog 1 keertje. Okay. Aan de lu, binnen ook lu. Ja, iets van aan ergens anders ben ik ook een Groninger? Zoiets? Nee. Zo, het zal vast niet zo zijn, maar... Het betekent, andere mensen zijn ook gewoon mensen. Oh, nou vind ik een mooie. Ja, precies. Een mooie Gronische uitspraak. Ja. Als ik wild had dat begrepen, dan had ik het wel beter uitleg. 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 Ja, dan moet ik nog een keer horen, want ik heb er niks van verstaan. Als ik het wilde had dat begrepen, had ik het wel beter uitlegd. Uitleg. Check. Super. En wat betekent het? Als ik had gewild dat je het had begrepen, had ik het wel beter uitgelegd. Jongens, dit is fantastisch. Kini niks verblote kontje. En weet jullie ook wat je hebt gezegd? Ik heb letterlijk geen idee. Ik heb ook geen idee. Aan de lu, binnen ook lu. Volgens mij is lu mensen, maar dat weet ik niet zeker. Kijk eens even aan, wat goed. Aan de lu. Binnen. Binnen ook lu. Het valt me niks tegen. Ze kennen niet een Grunning. Best een beetje knauwen. Jullie hebben het hartstikke goed gedaan. Ja. Helaas hebben jullie 1 vraag fout beantwoord. Krijg ik nog een bonusvraag? Zeker! Yes. Omdat jullie wel zo je best hebben gedaan, yes, krijgen jullie een bonusopdracht. Okay. Kennen jullie het liedje van Maan en Ronnie Flex Blijf bij mij? Lief bij mij, kwam niet voort. Je bent
is de aardigste die ik heb. Oh, een is de dijk heb. Doep is de onnigste dijk heb. Einde het ik heb. Einigste die ik heb. Einigste die ik heb. Please be me, good night for it. Ik geef touw. Ik waait naar het hou. Ronnie voelt goud. Alles was me doodoust. En kijk hier. En telkens weer. Donker staat dit op je buik. Voor altijd. Voor altijd. Voor altijd. Voor altijd. Voor altijd. Voor altijd. Ik vind het wel mooi, West. Ik gewoon een hoes. Bye.